vertellen over Jezus, over de waarheid en zijn woord, de diensten. Je zegt, wauw, het is veel, maar dat is waar je groeit. In de naam van Jezus Christus. Ik wil dat we bidden voor broeder Jean. Zoals jullie weten, de beslissing om gedoopt te worden is een grote beslissing. En het is ook voor deze voorrecht dat broeder Jean te mogen dopen in uw naam, Heer. Ik dank u, God, dat u ons hebt geroepen uit, halleluja, de wereld. Dat hij zijn zonde ik beleid aan u. Dat hij hier vergevenis heeft gevonden door bekering. En u verlangt en gedoopt te worden in uw naam. Om uw naam op zich te nemen. Om gehoorzaam te zijn aan de wederom geboren uit water. Ik bid, God, als u uit het water komt, dat u weer zal dopen met uw geest. En u zal vervullen. Dat hij zal wandelen in de rechtvaardigheid. In de paden van rechtvaardigheid. Heer, ik bid in de naam van Jezus Christus. Dat tijdens de tijd van de verzoekingen. De tijd van de woestijn en droogte. Dat u een lichtstorm zal zijn. Dat u water en een bron van leven zal zijn. Beschermen van alle kwanten, alle vijanden. In de naam van Jezus Christus bidden we dit allemaal. In uw naam, Jezus. Amen. Prijs de Heer. Amen. Jongens, als je verlangt om gedoopt te worden in de naam van Jezus Christus, je hebt je zonde beleid, je bent bekeerd van die zonde. En nu is het mijn eer en voorrecht om dat te doen, om jou te dopen in de naam van Jezus Christus tot vergeving van zonde.